Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Zaterdag 1 november, wat gebeurt er vandaag allemaal in Zeeland? Met een beetje hulp gaat de slagboom bij de ingang omhoog. Want vanaf vandaag kan je alleen nog maar met een toegangspasje je afval wegbrengen. En de bezoekers van de Milieustraat in Goes hebben er wel begrip voor. Ik heb het pasje vast in de auto gelegd. Dat blijft daar ook liggen, want als ik wat wegbreng gaat het toch meestal met de auto. Mevrouw zei nog, neem dat pasje mee, maar ik wist niet precies wanneer de ingangsdatum van het pasje was, van het systeem. Dus ik denk, nou, ik neem het maar mee. En prompt was het nodig, dus dat was goed, hè? Nou, ik vind het prima. Want dan wordt er misschien wat minder misbruik gemaakt. Het pasje moet voorkomen dat ZZP'ers en in mindere mate toeristen hun afval wegbrengen bij de Zeeuwse Milieustraten. Want dat gebeurt nog te vaak, zegt de ZRD, de organisatie achter de afvalverwerking in Zeeland. We hebben hem ingevoerd omdat we op de Milieustraat 2 keer zoveel afval per inwoner hebben als in de rest van Nederland. En daar willen we toch graag wat blokkades voor opwerpen. We hebben het idee dat er heel veel illegaal afval hier komt, bedrijfsafval of afval van niet-inwoners. En ja, we betalen met z'n allen afvalstoffenbelasting om het afval van onszelf hier af te voeren en niet van anderen of wat hier niet thuis hoort. Het pasje kan je bij alle milieustraten in Zeeland gebruiken. En de eerste paar weken is er ook iemand bij de slagbomen om te helpen wanneer dat nodig is. Voetbalclub Hoek heeft eredivisionist Telstar gelood in de tweede ronde van de KNVB-beker. Woensdag versloeg Hoek FC Eindhoven na een verlenging met 3-2. De wedstrijd tegen Telstar wordt half december op eigen terrein gespeeld. De exacte datum volgt later. De provincie en de gemeente Goes en Noord-Beveland hebben het voorlopige ontwerp voor de Deltaweg klaar. De weg moet vooral veiliger worden en het verkeer moet beter doorstromen. De nieuwe weg krijgt, net als nu, 2 rijbanen, maar er wordt rekening gehouden met een uitbreiding naar 4. De aanpassing van de Deltaweg gaat ruim 150 miljoen euro kosten. Een meer nauwkeurige raming volgt nog. Provinciale staten moeten het voorlopige ontwerp nog goedkeuren. Kijk aan. Hey, heel veel plezier ermee. Ja, vriendelijk. Om een beetje leuk te kunnen tuinieren in je moestuin heb je van alles nodig. De zon natuurlijk, goede grond, de zaadjes en heel veel water. Bij Tuinderslust, de volkstuinvereniging in Terneuzen, hebben ze nu regentonnen gekregen van de gemeente om het drinkwatergebruik flink terug te brengen. Kijk, normaal bieden ze met korting aan inwoners en ja, wat ik zei, hadden nou gedacht we gaan eens aan onze tuinders denken. En dat is ook leuk. Nou, tot nu toe deden we het altijd via gewoon leidingwater, zeg maar, wat we tot ons complex hebben. We hebben iets van een 6-tal tappunten hier op het terrein. En daar maken we gebruik van om het in de droogte, zeg maar, de plantjes water te geven. Dat is eeuwig zonde, dus ik denk met zo'n regenton scheelt toch een hoop schoon drinkwater. Dat is een heel goed idee, dus we hebben ze echt met open armen ontvangen. Want we kunnen nu een aantal tuinders in ieder geval blij maken met de regenton. En die hoeven dus geen water meer van de waterleiding te krijgen. Gaat jullie aftappunt dan dicht of blijft dat gewoon? Nee, we houden dat aftappunt sowieso, want met die 35 regentonnen en die andere die we op ons terrein hebben, is dat niet voldoende om heel dit jaar, zeg maar, de planten water te geven. Dat lukt niet. Deze treinreizigers hebben het vast niet gemerkt, maar onder het spoor bij Capelle is een nieuwe transportleiding voor drinkwater geboord. Een belangrijke leiding voor het gebied. Omdat er werkzaamheden waren van de gemeente Capelle, die eigenlijk ervoor zorgde dat onze leiding niet meer beschermd kon blijven liggen, hebben we besloten om de leiding opnieuw aan te leggen en ook helemaal in staal. En ook, hij is ook iets groter geworden, dus daardoor kunnen we ook meer water transporteren. Ondanks dat de leiding 20 meter onder het spoor werd geboord, konden de treinen gewoon blijven rijden. We moeten het ook in goed overleg met ProRail doen. Het wordt continu gemonitord, zodat we dus terwijl de trein het verkeer gewoon doorgaat, gewoon de waterleiding kunnen leggen. Of eigenlijk er wordt eerst een mantelbuis gelegd en daar gaan we uiteindelijk de waterleiding doorheen leggen. De leiding onder het spoor ligt er nu, maar de werkzaamheden in Capelle zijn nog niet helemaal klaar. Die duren nog tot januari. Maar de leiding kan er dan wel weer jaren tegenaan. Nou, we gaan ervan uit dat hij minimaal 100 jaar mee kan. Dus hierna zijn ze ook van ons af hier in Capelle. En van wie we niet af zijn, tenminste dat hopen we dan toch, zijn Tarzan en de Beachwaders. De band die Zeeland vanavond vertegenwoordigt op het Regio Songfestival. Laatste poepje raken de andere provincies. Zeker. Kijk, that's the spirit. En met het nummer Buitenbenen hoopt de groep de winst binnen te halen. Wacht, een enorme chaos, een hoop energie. Groot feestje. Groot strandfeest. Ja, precies. Ja, en niet alleen op het podium, maar ook in de zaal.
En de stemmen van vakjury en kijkers bepalen uiteindelijk wie er met de winst vandoor gaat vanavond. En daarom deze oproep aan jou. Stem op Tarzan en de Beach Raiders! En voor de Zunige Zeeuwen kan je ook online stemmen, dat is gratis. Het Regio Songfestival is vanaf 8:30 te zien bij Omroep Zeeland. Het begin van het weekend was vandaag druilerig en nat. We hadden te maken met een depressie bij IJsland en het front dat trok deze ochtend over de provincie heen met de nodige neerslag. Maar het trekt wel door naar het oosten en daardoor werd het vanmiddag droog en kregen we enkele buien, maar ook regelmatig zon. Vanavond en vannacht zijn er opklaringen, nog een paar buien aan zee en verder opklaringen en droog weer verder de provincie in bij een minimumtemperatuur tussen 8 en 11 graden. En morgen en maandag hebben we over het algemeen wisselend bewolkt weer met enkele buien, ook af en toe zon en een wind uit het zuidwesten die matig tot vrij krachtig is. De dagen daarna lijken allemaal wat beter te worden met droog weer. Op dinsdag en woensdag zullen de temperaturen ook wat gaan oplopen, van 14 graden op dinsdag naar 16 graden op woensdag. En tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen het weekoverzicht, dus heel graag tot zometeen.